Hier zijn Klaasje, Marten en Lauren met de 3 biggetjes. Marten, Klaas en Lauren. Hoppakee. Ja, ik kan ze bijna niet bijhouden. Ik kan ze bijna niet bijhouden. Karen, ik heb jou in de gaten gehouden en ik heb jou voortdurend zien lachen. Ja, ik dacht, als ze met mij vraagt, Karen, wat vond je ervan? Dan ga ik zeggen, ik kon niet stoppen met lachen. Ik heb mezelf erop betrapt. Het ging gewoon niet. Dus ik vond het heerlijk om naar te kijken. Ik heb er met heel veel plezier... Echt met heel veel plezier naar gekeken, naar geluisterd. Ik had echt het K3-gevoel. Het kwam heel geloofwaardig over. En ja, het staat op jullie salopetten. Allemaal cute. Wel, jullie zijn stuk voor stuk om op te eten. Ja. Maar daar gaan we nog even mee wachten. Hè? Het is ja, daar gaan we nog ja, het is dat, het is dat. Josje, ben je even enthousiast als Karen? Ja, ik ben ook heel enthousiast. Ik kreeg er echt een K3-gevoel van. En dat is een heel vrolijk gevoel. En het zou me verbazen als de mensen dat achter in de zaal niet ook hebben gevoeld. Alright. Nu, Karen en Josje die waren voortdurend aan het lachen. Gert, jij lacht minder snel, dat weten we. Is dat zo? Nee, dat is de strenge is. Dat is waar, dat is de strenge. Dat is waar. Nee, wat vond jij ervan, Gert? Wel, jullie zongen welkom bij de 3 biggetjes. Wat hebben we plezier? En zo leek het ook echt. En ik kan me inbeelden dat dat misschien niet het geval is, omdat er heel veel stress bij komt kijken. Maar alleszins, we geloofden het. Misschien iets minder afgemeten en misschien iets minder perfect dan de vorige, maar met meer ziel, met meer warmte. En het maakte mij blij. Ik kreeg even een koude rilling over mijn rug van geluk. Ja. Dat is mooi. Heb jij ook kippenvel of iets anders? Ik heb daar niet veel aan toe te voegen. Ik heb ook het gevoel van wauw. Het lijkt me een perfecte combinatie. Wel, misschien moeten we er nog één ding aan toevoegen. En dat is een geweldig applaus voor Marten, Klaasje en Lauren.